nous sommes certains que le Seigneur va pouvoir réellement nous bénir au travers de sa parole. En we zijn zeker van dat de Heer ons gaat zegenen door zijn woord. Parce que la parole de Dieu est source de bénédiction. Het is een bron van zegen. La parole de Dieu est source d'amour. Het woord van God is een bron van liefde. Et elle est source de guérison. En het is een bron van genezing. Voilà pourquoi nous nous attachons à cette parole. Binden wij ons aan het woord. Afin que nous puissions recevoir réellement la paix de la part de notre Seigneur. Zodat wij de vrede van de Heer kunnen ontvangen. Nous allons lire les Écritures. En we gaan de versen lezen. Dans le livre de Proverbes au chapitre 15. In het boek van Spreuken, hoofdstuk 15. Nous commençons au verset 25 jusqu'au verset 33. En we beginnen bij vers 25 en lezen tot vers 33. Nous lisons dans le nom de notre Seigneur Jésus. We lezen in de naam van onze Heer Jezus. L'Éternel renverse la maison des orgueilleux, mais il affermit les bornes de la veuve. Les pensées mauvaises sont en horreur à l'Éternel, mais les paroles agréables sont pures à ses yeux. Celui qui est avide de gain trouble sa maison, mais celui qui hait les présents vivra. Le cœur du juste médite pour répondre, mais la bouche des méchants répand des méchancetés. L'Éternel s'éloigne des méchants, mais il écoute la prière des justes. Ce qui plaît aux yeux réjouit le cœur. Une bonne nouvelle fortifie les membres. L'oreille attentive aux réprimandes qui mènent à la vie fait son séjour au milieu des sages. Celui qui rejette la correction méprise son âme, mais celui qui écoute la réprimande acquiert l'intelligence. La crainte de l'Éternel enseigne la sagesse et l'humilité précède la gloire. Spreuken 15 vers 23. Een man heeft blijdschap in het antwoord van zijn mond en hoe goed is een woord op zijn tijd. Het pad ten leven voert voor de verstandige omhoog om de hel beneden te ontwijken. Het huis van hoogmoedigen vaagt de Heere weg, maar de grenssteen van een weduwe zet hij vast. De plannen van een kwaaddoener zijn voor de Heere een gruwel, maar lieflijke woorden zijn rein. Wie op winstbejag uit is, stort zijn huis in het ongeluk, maar wie omkoopgeschenken haat, zal leven. Het hart van de rechtvaardige overdenkt wat het antwoorden zal, maar de mond van goddelozen vloeit over van kwaad. De Heere is ver van goddelozen, maar het gebed van rechtvaardigen verhoort hij. En het licht in de ogen verblijdt het hart, een goed gerucht verkwikt de beenderen. Een oor dat naar de bestraffing ten leven luistert, zal te midden van wijze overnachten. Wie vermaning verwerpt, veracht zijn leven, maar wie naar bestraffing luistert, verwerft verstand. De vreze des Heeren is vermaning tot wijsheid, en nederigheid gaat vooraf aan de eer. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Mogen de Heer de lezing van zijn woord zegenen. Et nous prions afin que réellement le Seigneur puisse nous accorder sa lumière. En wij bidden zodat God ons zijn licht geeft. Et que cette lumière puisse nous donner le pouvoir réellement d'être enfant de Dieu. En dat dit licht ons de kracht geeft om kind van God te worden. La Bible dit, de Bijbel zegt, l'Éternel renverse la maison des orgueilleux. Verset 25. Dus in vers 25, het huis van hoogmoedigen vaagt de Heere weg. Mais il a fermé les bornes de la veuve. Maar de grenzen van de weduwe zet hij vast. Donc nous comprenons que we begrijpen dus, lorsqu'un orgueilleux est en train de pouvoir bâtir sa maison, wanneer een hoogmoedig persoon of een arrogant persoon zijn huis bouwt, Dieu va pouvoir renverser cette maison. God gaat het huis laten vallen. Mais cependant, il veille à ce que les bornes de la veuve soient affermies.
Hij zorgt ervoor dat de grenssteen van de weduwe vaststaat. Il ne veut pas qu'on puisse arracher à la veuve la parcelle qui lui appartient. Dus hij wil niet dat het perceel of het stuk grond dat van de weduwe is, dat niet wordt afgenomen. Donc, qu'on ne puisse pas prendre son héritage. Dus dat we niet haar erfenis nemen. Voilà pourquoi En vandaar, le Seigneur de Heer, veille sur la veuve. hij waakt op de weduwe. Et il va veiller sur les biens qui appartiennent à la veuve. En hij gaat waken over de goederen die van de weduwe zijn. Bon. Si nous voulons chercher des exemples, Als wij voorbeelden willen zien, vous allez comprendre que dan gaan jullie begrijpen, dans les pays où il y a in landen la tempête, waar er stormwinden zijn, quand la tempête vient, wanneer die stormwind komt, elle emporte la majorité des maisons. dus die orkanen kunnen echt heel veel huizen meenemen eigenlijk. Est-ce que ces maisons, c'est pour les orgueilleux? Zijn die huizen voor de arroganten? Je sais que quand on lit la parole de manière littérale, Ik weet dat als we het woord op een letterlijke manier lezen, si vous avez un méchant dans le quartier, als je een gemene hebt in de wijk, un homme orgueilleux, een arrogant man, si sa maison s'est détruite, als zijn huis vernietigd vous is, pouvez utiliser cette écriture. dan kun je de rest gebruiken. Quand il dit, ouais, Dan ga je zeggen, ja, zie je, Dieu renverse les maisons de ceux qui sont orgueilleux. vaagt de huizen van hoogmoedige mensen weg. Mais maintenant, quand la maison d'un juste va pouvoir être renversée, Maar wanneer het huis van een rechtvaardige nu, qu'est-ce que vous allez dire? wat ga je dan zeggen? Là, nous savons que vos réponses sont réellement toutes trouvées. En we weten dat jullie altijd een antwoord gevonden hebben. Là, vous allez dire le En dan diable. gaan jullie zeggen de duivel. C'est le diable qui a Dus de duivel die renversé. heeft weggevaagd. Mais cependant, Maar nous voyons Job wij zien Job. voir la maison de ses enfants être Hij renversée. ziet het huis van La zijn kinderen, maison de son fils aîné. het huis van zijn oudste zoon. Job n'a pas dit En Job heeft niet que gezegd c'était le diable. dat het de duivel was. Mais Job a dit, Maar hij zei, c'est Dieu qui a het was renversé God die cela. het heeft weggevaagd. Maintenant, Maar nu, ça dépend de chacun. van mensen af eigenlijk. Quand tu appartiens à Wanneer Dieu, jij van God bent, tu vas déclarer dan ga jij que verklaren c'est Dieu. dat het God is. Parce que si Dieu Want est als ton God maître, jouw meester is, si Dieu est ton père, als hij jouw vader is, si Dieu est ton Seigneur, als hij jouw Heer is, tu es entre les mains de Dieu. je bent in de handen van God, Qui pourra venir t'arracher entre les mains de Dieu? wie kan jou uit de handen van God halen? Qui viendra détruire ta maison? Wie zal jouw huis vernietigen? Est-ce que vous comprenez? Zien we. Voilà pourquoi pour nous, En daarom voor ons, tout ce qui nous arrive, alles wat ons overkomt, nous n'avons pas à pouvoir réclamer chez quelqu'un d'autre. we gaan niet bij iemand anders, Nous allons auprès de Dieu we gaan bij God. pour dire Om te zeggen à Dieu tegen God que dat ce qui est arrivé, wat overkomen is, l'Écriture dit, de vers zegt, le malheur ne peut atteindre une ville het ongeluk mag de stad niet bekomen hebben. sans que l'Éternel n'en soit l'auteur. Zonder dat de Heer daar de meester van is. Maintenant, si tu n'appartiens pas à Maar als l'Éternel, je niet van de Heer bent, toi tu vas déclarer jij gaat verklaren que c'est le diable, dat het de duivel is, les démons de demonen et les sorciers de ta en famille. de magiërs van jouw familie. Chacun déclare En iedereen verklaart, ou le pouvoir dans lequel il appartient. verklaart eigenlijk de macht waar hij toe behoort. Est-ce que vous voyez? Zien we. Voilà pourquoi. En vandaar, C'est bien. het is goed hè. Vous savez que l'Église Je weet dat de kerk est dans la marche. in de mars is eigenlijk. Ze is aan het lopen. C'est-à-dire que Dat wil zeggen dat nous aurons toujours wij zullen altijd des gens qui vont venir mensen hebben die komen auprès du Seigneur. bij de Heer.
Voilà pourquoi, En vandaar, lorsque wanneer on prêche, we prediken, quand c'est un de mes frères wanneer het een van mijn broers is, qui prêche die predikt, pour dire, om te zeggen, on peut t'envoûter, je kunt betoverd le zijn. diable peut De duivel kan amener ta bénédiction dans le monde des ténèbres. jouw zegen brengen naar de wereld van On duisternis. comprend que Begrijp dat. il parle Hij praat pour ceux qui sont des enfants. voor zij die kinderen zijn. N'est-ce pas que Is het niet zo dat tu protèges tes enfants? dat jij je kinderen Parce qu'ils sont faibles. beschermt omdat ze zwak zijn? N'est-ce pas? Niet waar? Quand ton enfant Wanneer jouw kind grandit, se groeit marie, en trouwt, il prend sa vie en charge. hij neemt zijn eigen leven in hand. Est-ce que vous comprenez? Zien we. Parce qu'un enfant en Christ, Want een kind in Christus, la Bible dit, de Bijbel zegt, il n'est pas différent d'un dat is païen. niet anders dan een ketter. Comme on peut posséder un païen. Dus als je een ketter kunt Parce que bezitten, c'est un enfant. dan kan ook gebeuren bij een kind, want het is een Mais un homme fait. maar een sterk man, een volwassen man. Non. Parce que c'est un guerrier. Want hij is een krijger. Est-ce que vous comprenez? Zien we. Il est lui-même capable Hij is zelf in staat de renverser les forteresses. om een fort of een kasteel te laten vallen. Mais quand tu regardes le film de Rambo, Maar wanneer je de film van Rambo kijkt, tu applaudis. jij geeft een applaus. Mais toi, tu es un Rambo Maar jij bent ook een Rambo. spirituel. Een spirituele Rambo. Donc tu dois faire face Dus jij moet aux ennemis. tegenover de vijand staan. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Voilà pourquoi En vandaar, nous nous adressons wij à ceux qui sont adultes, spreken alleen de à ceux volwassenen qui aan. sont enrôlés dans l'armée de Maar l'Église. zij die in het leger van de Heer zijn. Les bébés, De baby's, les gens qui sont au maternel, mensen die nog op de basisschool zijn. attendez les autres qui vont vous prêcher. Wacht totdat de anderen jullie On va komen. commencer à vous expliquer En ze gaan jullie beginnen uitleggen les démons selon les saisons wat de demonen volgens de seizoenen. pour que vous puissiez échapper Zodat jullie à cela. daaraan kunnen ontsnappen. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen? On va vous expliquer En we gaan jullie les uitleggen démons de la contrée. wat de demon is van de tegenstrijd. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Mais on dirait que les démons Maar blijkbaar de de demonen l'Europe se sont déversés en Afrique. van Europa zijn in Afrika verspreid. Parce qu'il y avait quand même la pudeur. Want er was tenminste toch wat bescheidenheid Quand nous on grandissait en Afrique, wanneer wij opgroeiden in Afrika. n'est-ce pas? Niet waar? Mais aujourd'hui, Maar vandaag, il n'y a plus de pudeur. er is geen bescheidenheid meer. Il n'y en a plus. Dat is er niet meer. Mais ça ce sont les démons d'ici. Maar dat zijn de demonen van hier. Où papa, maman, enfant et petit-fils Waar, en train de jouer. waar het hele gezin naakt is en ze zijn aan het genieten. Et ils n'ont pas honte. En ze schamen zich niet. Ils jouent. Ze spelen. Quand ils sont au bord de la mer, Wanneer ze bij de zee zijn, ils ont droit de se déshabiller. hebben ze het recht om zich uit te kleden. Quand ils s'éloignent de la mer, En wanneer ze le préfet het strand verlaten, donne des amendes. Oui. dan krijgen ze boetes eigenlijk. C'est terrible. Dat is erg, hè? Ça doit les interpeller. Dat moet hen toch wel iets oproepen eigenlijk. Oui. Zien we. Parce qu'ils étaient comme ça. Want ze waren Ils zo. étaient dans la mer. Ze waren aan het Tout zand. nus. N'est-ce pas? Naakt, niet waar? Et En il est en train de jouer là-bas, de nager, de pouvoir faire tout ce que. en ze doen wat ze willen. Quand il a faim, En wanneer hij honger heeft, quand surtout elle a faim, of wanneer zij parce honger heeft, que ce sont les femmes qui aiment bien se dénuder. want het zijn vooral de vrouwen die zich willen ontkleden. Elle prend seulement Ze neemt alleen ses babouches, haar slippers elle marche, en ze loopt. elle va chercher, En ze gaat La zoeken. nourriture. Ze gaat voedsel zoeken. elle va jusqu'à En ze gaat dans la cité. tot naar de stad. Ce qui n'était pas au plage là-bas. Dat wat niet op het strand was. C'est quoi ça? Wat is dit? Tu viens d'où? Van waar kom je? C'est ma liberté. Het is mijn vrijheid. Elle est allée, elle achète, En ze koopt. elle a. Bon, normalement, elle raisonne. C'est normal, non? Parce que ceux qui le voient Want zij die haar au zien bord de la mer là-bas, op het strand, est-ce qu'il en faut un problème? maken ze daar een probleem van. Tu l'as vu Je hebt haar au bord de la mer, op het strand. n'est-ce pas? Ja. Avec ses strings. Met haar string. Et tu le vois. En je ziet haar. Maintenant,
À côté Nu naast de boutique, een boutique ça devient un problème. of een winkeltje en het wordt een Ça devient un probleem. problème. Hoe wordt het een Je t'ai probleem? vu là-bas, Ik heb je daar je te gezien vois là. en ik zie je op C'est dezelfde la même manier chose. hier. Si rien ne Als s'est passé niks là-bas, daar rien ne gebeurd se is, passera ici. dan zal hier niks N'est-ce gebeuren. pas? Begrijpen we? Normalement, c'est ça. Normaal gezien zou dat het zijn. Nee. toch? Maar Entre eux païens, tussen de ketters zelf, ceux qui étaient restés zij die gebleven à zijn, la cité, de ils stad ont dit non, zouden non, zeggen nee, ça c'est trop. dat is te veel. Monsieur le préfet, inondera. En ze gaan bij de burgemeester of zeggen van ja, ze Monsieur storen le ons. préfet En de burgemeester a pris un arrêté. die heeft Quand tu es nu na à côté des eaux, op het strand, c'est normal. dan is het normaal. Les esprits des eaux, De geesten van de wateren die Dat is goed, hè? accepteren dat. mais quand tu viens, Maar wanneer je komt, les esprits des commerçants, de geesten van de quand tu zakenhandelaar, viens comme ça, die accepteren dat niet. tu auras la main. En wanneer je dat zo doet, dan zou je een boete krijgen. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Donc pour dire Dat is om te zeggen que dat les démons des eaux de demonen van de water, aveugles, ze maken blind. est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Les aveugles. Dat zijn de blinden. Donc voilà, c'est que Dat is wat. on va vous apprendre. C'est aussi vrai. Jullie gaan leren, het is Parce waar. que rien ne se fait Want niks sans le monde des esprits. gebeurt zonder de geest, de wereld van de geest. Elle n'a pas honte. Hoe schaamt ze zich niet? Op het strand. Mais quand Maar elle wanneer, arrive dans la cité, wanneer ze in de stad aankomt, comment elle aura honte? hoe gaat ze zich Est-ce schamen? que vous voyez? Begrijpen we? Donc, Dus, c'est spirituel. het is spiritueel. On enlève We halen la la honte. die schaamte weg. Les gens trouvent En normal. mensen vinden het normaal. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Mais non, Maar nu, nous voulons savoir wij willen nu weten, qui est l'orgueilleux wie is de arrogant op de qui va hoogte bâtir sa maison die zijn huis gaat bouwen et le Seigneur en de Heer va venir renverser. zal die komen wegvagen. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Un orgueilleux, Een arrogant mens, c'est quelqu'un het is iemand qui croit que ce qu'il pense, die denkt dat wat hij c'est gelooft, toujours plus que les autres, dat het altijd beter is dan c'est de ander. meilleur que les Het autres. is altijd meer dan de Ce qu'il ander. fait, Dat wat hij doet, il fait meilleur que les autres, hij doet het beter dan de ander. n'est-ce pas? Niet waar? Ce qu'il dit, En wat hij zegt, c'est toujours is altijd mieux que les meer autres. of beter dan de ander. Je crois qu'on est d'accord. Ik ben het daarmee eens. N'est-ce pas? We zijn het daarmee eens, denk ik, toch? Ça, c'est un orgueilleux. Je Dat viens is de iemand die dire. arrogant is, hè? Un orgueilleux, c'est ça. Ja, dus iemand die hoogmoedig is Parce zo. qu'un orgueilleux, Want een arrogant mens, s'il n'a pas l'argent, als hij geen geld heeft, mais du moins, maar op ce zich, qu'il dit, wat hij zegt, même si c'est faux, ook al is het vals, il va dire, ah Zeg, non, ah. c'est que moi j'ai toujours dit, Dat moi wil j'ai zeggen- toujours été vrai. wat ik altijd zeg is waar. Est-ce que moi, Begrijp je? c'est que toi tu lui dis, En wat jij hem zegt, c'est toujours faux. is altijd fout. C'est que les autres Wat disent, anderen zeggen, faux. altijd Voilà fout. pourquoi Vandaar, un orgueilleux, iemand die il arrogant is, n'écoute pas. hij luistert niet. Comment il va écouter? Hoe gaat hij luisteren? Il va écouter qui? Naar wie gaat hij luisteren? Parce que ses paroles Zijn woorden, lui suffisent. die zijn genoeg voor Ses hem. actes Zijn daden, lui suffisent. zijn genoeg voor hem. Ses pensées Zijn gedachten sont pour lui parfaites. zijn voor hem perfect. Hè? Donc il n'a rien à Er ajouter. zijn niks toe. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we? Donc ça, Dus dat c'est un orgueil. is een arrogante, een hoogmoedige. Donc un orgueilleux, Dus een arrogante of hoogmoedige. vous ne pouvez pas lui apporter une correction. Je kunt hem geen verbetering brengen. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Un orgueilleux, Een arrogante. vous ne pouvez pas Je kunt niet. apprendre quelque chose. Je kunt er niks aanleren. Donc lui, Dus voor hem, il se suffit. voor hem is het genoeg. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Donc quand il va construire sa Wanneer maison, hij zijn huis gaat bouwen toi tu viens. en jij komt, Même si tu as fait l'architecture, heb jij architectuur gestudeerd. tu as fait l'architecture Je hebt architectuur intérieure, extérieure. binnen en buiten architectuur. Tu regardes En je à kijkt l'extérieur, naar buiten tu constates les défauts. en je ziet gebreken. Tu lui dis, En je zegt het tegen hem. ici il y a un défaut. Hier is een gebrek. Il va dire, Dan gaat je non, zeggen, nee, c'est fait het is gedaan pour om
réellement accueillir l'eau, om water te ontvangen. permettre à l'eau de descendre à une vitesse moindre. Il va te donner des explications. Gaat je altijd Vous comprenez? Tu entres dedans, En je gaat naar binnen. tu lui dis, mais Je zegt tegen mij, la déco n'est pas. de decoratie is niet. Il y a trop Zeg, er is te veel de ceci. van dit. Non, Oh nee. moi j'aime ça. Ik Donc, hou vous daarvan. comprenez Dus we que begrijpen, vous n'allez rien je corriger, gaat niks verbeteren. rien apporter de Je nouveau moet niks nieuws aanbrengen. sur le travail d'un Op orgueil. het werk van een hoogmoedige. Est-ce que ouais? Begrijpen we. Bon, ça c'est nous Dat zijn qui wij définissons un orgueil. die een arrogante uit. Maintenant, Maar nu, que Dieu se mette à ta place. dat God zich nu in jouw plaats brengt. Est-ce que ouais? Begrijpen we. Maintenant, quelle maison Welk huis nous allons construire gaan wij bouwen pour que Dieu vienne nous corriger? zodat God ons komt verbeteren? Est-ce que ouais? Begrijpen we. Quelle maison? Welk huis? Ce ne sont pas les maisons en briques. Hein? Het zijn geen bakzinhuizen. Voilà pourquoi le Seigneur dit Vandaar zegt de Heer dans Matthieu 6, in Matthäus 7, celui qui écoute la parole degene die luistert naar het woord et qui met en pratique, en die het huis in praktijk zet, c'est un sage dat is een wijze. qui bâtit Die bouwt, sa maison. die Est-ce que vous bouwt zijn comprenez? huis, begrijpen. Il bâtit la Hij maison bouwt zijn parce huis qu'il a écouté omdat hij et geluisterd ce heeft qu'on lui a dit, en wat hem il a gezegd. mis en pratique. Hij heeft het in praktijk Est-ce gezet. que vous comprenez? Begrijpen. Et il dit, En hij zegt, cet homme-là deze man est en train de bâtir is aan het sur bouwen le roc. op de rots. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we. Maintenant, l'orgueil. Maar nu een arrogante, Parce que là, nous allons voir want dan gaan we zien, deux sortes d'orgueil. we gaan twee arroganten zien. Of twee Un orgueil. orgueil Er is de ene, qui paraît, hij lijkt parce qu'il y a des nederig orgueils, en bescheiden te zijn. Want er zijn arrogante tu bescheiden. parles, Je praat, il t'écoute. hij luistert. Oui, oui, Ja, ja. j'ai écouté. Ik heb geluisterd. N'est-ce pas? Niet waar? Donc, Dus, il est, hij zegt, celui qui écoute, degene die luistert, il a écouté, hij heeft geluisterd, hè? mais Maar il ne met pas en pratique. hij zet het niet in praktijk. C'est comme Dat is net als un homme een man, qui bâtit sa hij maison bouwt zijn huis sur le sable. op zand. Est-ce que vous voyez? Zien we. Donc, Dus, nous avons deux maisons. we hebben twee soorten huizen. La maison de celui qui a écouté Een huis van degene die heeft geluisterd et qui a bâti la en maison die het huis heeft gebouwd sur le roc. op de rots. La maison de celui qui a écouté, En het huis van mais degene qui die ne l'a heeft pas geluisterd, mis en pratique. maar die het niet in praktijk gezet heeft. Si tu écoutes Als je luistert et que tu ne fais pas en je doet niet ce qu'on t'a demandé de faire, wat jou gevraagd werd om te doen, est-ce que tu as écouté? heb je wel geluisterd eigenlijk. Tu n'as pas écouté. Je Hein? hebt niet geluisterd. Ça, c'est ce que nous disons à nos enfants. Want dat is wat wij zeggen tegen onze kinderen. Fais ceci, Doe dit, fais cela. doe dat. Quand tu rentres, En wanneer je terugkomt, tu vois qu'il n'a pas je fait. ziet dat het niet gedaan heeft. Wat ga jij zeggen? Pourquoi tu n'as pas écouté? Waarom heb je niet geluisterd? Et pourtant, il t'a écouté. Maar heb je gehoord, hè? C'est que tu mens. Dat wil zeggen dat je liegt. C'est toi qui pêches. Jij zondigt. Est-ce que vous voyez? Zien we. Tu ne mens pas. Je liegt niet. Parce que écouter Want luisteren veut dire, wil zeggen, si on te demande quelque chose, als we iets vragen, pour que nous certifions que tu as écouté, zodat we verzekerd zijn dat je tu hebt dois geluisterd, agir dan moet je handelen. conformément à ce qu'on t'a demandé. Volgens wat wij gevraagd hebben. Est-ce que vous voyez? Begrijp je? Donc, celui qui agit, Dus degene die handelt, c'est celui dat qui is écoute. degene die luistert. Celui qui n'agit pas, Degene die niet handelt, il n'écoute pas. luistert ook niet. Or, nous avions défini, En we hebben gedefinieerd wat dat de c'est hoogmoedige, celui qui n'écoute pas. dat het degene is die niet luistert. Est-ce que vous voyez? Zien we. Un orgueil, Een arrogante, il n'écoute pas. hij luistert niet. Voilà pourquoi En il vandaar, n'obéit pas. hij gehoord Il dat. n'exécute Hij pas. gaat nooit uitvoeren. Il ne se En soumet pas. hij gaat nooit zichzelf onderdanig maken aan iets. C'est ça l'orgueil. En dat is de hoogmoedige. Donc nous voyons Dus we zien qu'un orgueilleux dat een hoogmoedige bâtit sa maison. hij bouwt zijn huis. Est-ce que vous voyez? Zien we. Et la maison, En het huis, le Seigneur dit, de Heer zegt, est bâtie is gebouwd par ce que nous sommes en train de pratiquer. door wat wij in praktijk zetten. Donc les œuvres Dus de daden que nous pratiquons, die wij uitvoeren, c'est ce qui bâtit la maison. dat is wat het huis bouwt. Est-ce que vous voyez? Zien we. Donc vous allez comprendre que Jullie gaan dan begrijpen, si als tu agis je handelt
par ton propre gré. met je eigen moeite, Comme quelqu'un, zoals iemand. il était en train de se féliciter. Hij feliciteerde zichzelf. C'était un orgueilleux. Hij was Selon ce que nous venons de dire. volgens wat wij net gezegd hebben. Il m'a dit, Hij zei tegen mij, un jour, op een dag j'ai décidé heb ik besloten que je ne vais plus fumer. dat ik niet meer zou roken. Et j'ai cessé de fumer. En ik ben gestopt met roken. Il était très content. Hij was heel blij. N'est-ce pas? Niet waar? Voilà un orgueil. Dat is een arrogantie. Est-ce que vous voyez? Zien we. Il n'a pas cessé de fumer Hij is niet gestopt met roken. parce qu'il a écouté la voix du Seigneur. Omdat hij de stem van de Heer gehoord. Il a cessé de Hij is fumer gestopt met roken. parce qu'il s'est écouté lui-même. Omdat hij naar zichzelf luisterde. Mais il a fait une bonne chose. Maar hij heeft een goed ding gedaan. N'est-ce pas? Niet waar? C'est une bonne Het chose. is een goed ding toch? De cesser de fumer. Om te stoppen met roken. De cesser, Om te n'est-ce pas? stoppen De s'enivrer. met dronken te worden. De pouvoir réellement En om siroter à tout moment l'alcool. de hele tijd alcohol te blijven. C'est bien. Het is goed. Un jour tu te lèves. Op een dag word je wakker. Je dis, En je zegt, c'est fini la prostitution. prostitutie, het is klaar daarmee. C'est fini. Het is klaar. Je trouve que Ik vind dat. je risque d'avoir le sida. Ja, ik loop het risico om Tu as fait une bonne chose. Je hebt een goed ding gedaan. N'est-ce pas? Niet waar? C'est une bonne Het chose. is een goed ding. C'est une maison Het is een huis que tu bâtis. dat je bouwt. Mais tu le bâtis Maar je bouwt het parce que tu t'écoutes toi-même. omdat je naar jezelf luistert. Tu le bâtis non pas parce que tu as écouté le Seigneur. En niet omdat je naar de Heer geluisterd hebt. Est-ce que vous voyez? Zien we. Par contre, Maar quand quelqu'un écoute la parole de als Dieu iemand naar het woord van God luistert, pour lui dire om hem te que zeggen, ce que tu fais wat jij doet, n'est pas une bonne het chose. is geen goed ding. Quand tu t'habilles Wanneer je je aankleedt, sans écouter le Seigneur. zonder te luisteren naar de Heer. Oui, Zie je? ouais, les orgueils. Dat is iemand die niet, die ongehoorzaam is en Il vient de onvoelig. sa douche là-bas, Hij komt van zijn douche il ouvre sa en garde-robe. hij doet zijn kleerkast open. Au lieu d'écouter, En le in Seigneur plaats a van ôté. de Heer heeft gezegd dat je je naaktheid moet bedekken. Le Seigneur dit, En de Heer zegt, ah ça c'est pas pudique. dat is Il n'y a niet pas de bescherming. pudeur. Het is geen bescherming. Oui, le gars. En hij zegt, Ça fait quoi? wat doet het nou? Ça fait quoi? Wat doet het nou? Si Als- ça provoque, Als het uit... ce sont eux qui ont de mauvaises pensées. zij hebben slechte Ce gedachten. sont eux qui ont de mauvaises Het zijn pensées. zij die slechte gedachten C'est hebben. pas moi. Ik ben het niet. Ce sont eux. Het zijn zij. Tu as raison. Je hebt gelijk, hè? Effectivement. Je hebt Vous gelijk. savez, Weet je, la tentation vient comment? hoe komt verleiding nu? Et vous savez que le diable nous connaît. En de duivel kent Il ons sait wel. que je ne Hij bois weet que les jus dat ik alleen frisdrank et les sucres. Dat ik alleen of sap. On passe avec la bière. Er komt Le bier. diable me laisse tranquille. De duivel laat me gemak. Hij zegt, Pas me laisser tranquille. Celui qui ne boit pas. hij drinkt niet. Est-ce que vous comprenez? Zien we. Voilà pourquoi. En On vandaar, peut passer avec. je kunt ermee voorbij gaan. Là, le diable me laisse tranquille. Ah, ça De c'est duivel pas le laat client. dit is niet de klant. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen we. Et là où quelqu'un aime la bière, Waar iemand van bier. c'est là où le diable Het vient. is daar dat de duivel die- komt. Hij zegt, Mais il fait chaud. oh, maar het is warm. Directement, tu sens Direct la voel chaleur. je hoe je de warm bent. Mais c'est vrai, non? Maar het is waar toch? Quand le Saint-Esprit visite certaines personnes, Sommige mensen zoeken. ils sentent le froid. Et ils ont la chair de poule. En ze N'est-ce hebben pas? kippenvel toch? N'est-ce pas? Niet waar? Mais quand le diable Maar visite wanneer de aussi, duivel bezoekt, tu auras chaud. je gaat het Au warm moment où krijgen. la bière est en train de passer, bien fraîche. Op het moment dat zo'n fris bier voorbij komt, Là, le diable sait que dan weet de c'est un duivel, candidat. dit is een Vous kandidaat. comprenez? Begrijpen Vous we? voyez, Zie je? cette bière, Dat bier devant moi, voor mij ça n'a rien produit. heeft niks geproduceerd. Mais devant un client Maar de daar, l'alcool, bij een klant van alcohol, vous voyez que zie je le dat? mal aussi réside en lui. Dat het slecht ook in hem zit. Il y a la bière en dehors, Dus je hebt bier il y buiten a la bière au-dedans de la en je personne. hebt de bier in de persoon Est-ce que zelf. vous comprenez? Begrijpen we? C'est la même chose. En het is hetzelfde ding. Quand toi tu t'habilles, Wanneer jij je il aankleedt, y a l'impudicité ou ce qui n'est pas pudeur dus je hebt degene dat en dehors, niet bescheiden is et il y buiten, a l'esprit d'impudicité dans en quelqu'un. je hebt de geest van onbespeligheid in iemand. Voilà pourquoi En vandaar le péché vient. komt de zonde, Est-ce que vous voyez? zien we. Un impudique,
Iemand die overspeelig is. qui avait besoin de satisfaire ses yeux, mais il ne voyait que les voitures passer. Die alleen wat meer wilde doen aan zijn ogen, maar hij zag alleen de auto's voorbij gaan. In hem, Il a envie hij had zin de voir om une femme een vrouw te qui zien va passer die voorbij komt, tout en voyant tout. terwijl hij alles van haar kan zien. Maintenant, quand tu vas passer devant, Maar wanneer je voorbij gaat lopen, merci Seigneur, parce qu'il va glorifier le want dan Seigneur. gaat de Heer J'ai zeggen, fait longtemps ici. ik heb hier lang Je ne voyais gezeten que des en ik voitures zag alleen passer. maar de auto's voorbij Tu komen. m'as maintenant. En je bracht mij. Et il va dire, En ze gaat zeggen, ah Dieu, tu crées. hij gaat zeggen, oh God, jij creëert hè. Yeah. Est-ce qu'on voit? Zien we. Donc, Dus il y a er is la pudeur de bescheidenheid qui n'est pas au dehors, die van et buiten is. manque de pudeur aussi au dedans. Dus de Donc, bescheidenheid die niet buiten is en het gebrek eraan van binnen. Ça produit En wanneer die twee botsen, l'explosion. dan gaat het een explosie produceren. Maar begrijpen we? Donc, Dus les œuvres que nous sommes en train de pouvoir faire, de daden die wij verrichten, il faut le comprendre. je moet ze begrijpen. En Ce sont les maisons que nous sommes en train de construire. het zijn de huizen die wij aan het bouwen zijn. Voilà pourquoi la Bible dit Daarom zegt de Bijbel que dat quand tu t'affectionnes aux choses de la chair, wanneer jij je bindt aan de dingen van het vlees, van het lichaam, tu ne sauras écouter la parole du dan Seigneur. ga je niet kunnen luisteren naar het Parce vlees. que tu ne sauras faire la volonté de Dieu. Want je gaat niet de wil van God kunnen uitvoeren. Pourquoi? Waarom? La chair Het vlees ne peut pas kan obéir à Dieu. God niet gehoorzamen. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? L'orgueilleux Dat is de ou l'orgueilleuse, c'est la chair. En dat is het vlees. Het Est-ce lichaam. que vous comprenez? Begrijpen we? Voilà pourquoi la Bible En dit daarom zegt la chair het vlees ne peut plaire à Dieu. kan niet geaccepteerd worden door God. D'ailleurs, vous allez comprendre. En jullie gaan zo Quand quelqu'un est begrijpen. orgueilleux, Wanneer iemand hoogmoedig si tu fais de bonnes choses, als je goede dingen doet, vous allez devenir des ennemis, jullie gaan vijanden worden. des adversaires. Lui, il a qu'est-ce Hij daar. il croit quoi? Il ne croit il fait aussi de bonnes choses comme toi. Hij doet ook goede dingen. Est-ce que vous zoals comprenez? begrijpen. Donc, Dus la chair het vlees entre en inimitié. is een tegenstrijd. Voilà pourquoi le Seigneur dit Daarom zegt de Heer. celui qui écoute la parole Degene die luistert naar God, refuse de faire ce que la parole dit. weigert wat het woord zegt Fait ce qu'il veut. en doet wat hij wil. Il bâtit sur le sable. Hij is op zand aan het bouwen. Et le sable, En zand, c'est même dat is zelfs, le symbole de la chair. dat is zelfs een symbool van het lichaam. Dieu rassembla la poussière, God ging het forma l'homme. bijeenrapen Quand l'homme pécha, de mens vormen. il dit, En wanneer de mens zondigde, hij Zie- zegt je bent stof, tu retourneras à hij la zal poussière. terugkeren tot stof. Est-ce que ouais? Zien we. Deuxième témoin. Tweede getuige. Abraham, Abraham, regarde le sable. kijk naar het zand. Compte, Tel, ça sera ta postérité. zo zullen jouw nakomelingen zijn. Postérité. Nakomelingen, dat aardse zijn. Il dit encore, En hij zegt ook, regarde les étoiles. kijk naar de sterren. Compte. Tel ze. Il dit, je ne peux pas. Hij zegt, dat kan ik niet. Ta postérité. Jouw nakomelingen. Une postérité Dus een nakomeling céleste. dat hemels is. Est-ce que vous voyez? Zien we. Donc la chair, Dus het lichaam, het vlees, la chair est orgueilleuse. is hoogmoedig. Voilà pourquoi quand elle fait des choses, Wanneer ze dingen doet, vous allez lui dire, jullie gaan zeggen, hey, c'est pas ma faute. ah, het is niet mijn fout. C'est pas ma Het faute. is niet mijn fout. J'ai laissé mon nombril dehors. Ik heb mijn duim J'ai op chaud. de buiten gelaten. Het is Mais si warm. quelqu'un Maar als iemand, s'excite là-bas, c'est son als problème. iemand opgewonden C'est is, pas zijn probleem. Est-ce Dat is que niet wij- mijn probleem. hè. Donc il trouve que c'est pas sa faute. Dus Parce persoon que la vindt het chair niet zijn probleem. refuse d'écouter. Omdat het lichaam weigert te luisteren. Est-ce que vous voyez? Zien we. Donc, Dus les œuvres de daden, qui ne sont pas les œuvres de la foi, die niet de daden van het geloof zijn, Dieu va renverser cela. God gaat ze laten vallen. Est-ce que vous voyez? Zien we. Voilà pourquoi En vandaar, nous sommes jugés wij worden par rapport à nos œuvres. ten opzichte van onze daden. N'est-ce pas qu'en Apocalypse chapitre 20, Is het niet zo dat in openbaring 20 wordt er gezegd, Dieu sera God, en train de juger. God zal oordelen. Et on va juger En selon les œuvres hij gaat de oordelen chacun volgens, trouvées dans les livres. hij gaat oordelen volgens de daden van de personen die gevonden zijn in het boek. Est-ce que vous voyez? Zien we. Voilà pourquoi, En vandaar, en réalité, in werkelijkheid, nous sommes identifiés par nos œuvres. wij worden geïdentificeerd door onze daden. Est-ce que vous voyez? Zien we.
Et là, vous allez comprendre. Dan gaan jullie begrijpen. Ce ne sont pas les calamités ici, Het naturelles. zijn niet de natuur. Ça peut tomber sur un juste, Dat kan op een tout pas rechtvaardig sur un vallen, méchant. zoals het op een gemene. Est-ce que vous voyez? Zien we. Mais Maar tout ce que le méchant fait, alles wat de gemene doet, de goddeloze est-ce que vous voyez? zien we. Comme les associations caritatives. Zoals Ils le font goede doelen. pas parce qu'ils ont écouté la voix de Ze Dieu, doen het niet omdat ze hebben geluisterd naar God, parce qu'eux-mêmes maar omdat zij zichzelf, ont compris que non, il faut aider les gens. omdat zij zelf hebben begrip van Pour vous de montrer mensen que- hebben. En om het om te laten zien Ils ne dat le font pas ze doen het niet de manière excellente. op een uitmuntende manier. N'est-ce pas qu'aujourd'hui, Het is niet zo dat vandaag. nous savons que Wij weten dat. ces associations Dat die goede doelen, aiment les calamités, ze houden van natuurrampen. n'est-ce pas? Niet waar? Et En ils vivent ze leven des calamités. van die natuurrampen. Et comme En la plupart, regardez, associations het is een organisatie, caritatives dus en Afrique, in Afrika eigenlijk. regardez le Kijk, président kijk naar de de president cette association. van die organisatie. Est-ce que vous voyez? Van Vous avez aujourd'hui tous les biens qu'on donne pour les sinistrés. alle goederen Ça se trouve chez lui. dat wordt gegeven om mensen te helpen. Maintenant, quand vous venez en Europe, Maar wanneer je in Europa komt, ils font semblant ze doen alsof, de ne pas alsof, vivre dans l'opulence. alsof ze niet leven Mais in quand vous overvloed. suivez très bien, Maar als je heel goed vous volgt, allez comprendre que dan ga je begrijpen dat ces gens-là, die mensen, n'est-ce pas, niet waar, profitent ze des profiteren malheurs des gens. van het ongeluk van de mensen. Mais ce qu'ils font, Maar wat ze doen, c'est une bonne chose. is een goed ding. Est-ce que vous voyez? Zien we. Ça, juste pour montrer que Dat is om te laten zien dat les bonnes œuvres het goede daden, provenant de la chair die komen van het vlees, seront renversées. die zullen weggevaagd worden. Est-ce que vous voyez? Dat zien we. Mais si Dieu renverse les bonnes œuvres Maar als God de goede daden wegvaagt et les mauvaises, en de slechte, ça on laisse pour les enfants de la gardienne. dat laten we voor Parce que là, tout le monde le van de sait. basisschool, want daar weet iedereen dat. D'ailleurs, ils ont inversé. Ze hebben het zelfs omgekeerd. Les biens mal acquis. Dat de slechte dat goederen op een slechte manier bekomen, Malgré dat qu'ils nooit disent ça, profiteren. ils continuent toujours à Maar voir. ondanks dat ze dat zeggen, blijven ze op die manier leven. Venez chez les blancs, Kom bij de blanken vous allez apprendre en je gaat leren que dat, les biens mal acquis goederen op een slechte manier kregen. et même des générations après. En dat ze er zelf van kunnen genieten en generaties na hen. C'est pas comme chez vous. Het is niet zoals bij jullie, Dès que le père meurt, dat vanaf de vader sterft, c'est lui qui réfléchissait. hij dacht na. Donc la tête des affaires Dus est het, là. dus het hoofd van de zaken is weg. Les enfants ne font que manger. De kinderen blijven alleen maar geld verspillen. On a combien? Maar hoeveel hebben we vandaag? 2 millions. 2 miljoen. N'est-ce pas? Niet waar? Mais si tu as 2 millions, Maar als we 2 moi je te miljoen... donne un bon Ik conseil. geef je een goed advies. Hè? Tu prends Je neemt les affaires de ton père. de zaken Tu van je les vader vends. en verkoopt ze. Parce que ça coûte des millions. Want het kost miljoenen. Tu les vends. Au lieu de rester que non, In plaats van te j'ai zeggen, nee, remplacé mon ik heb père. mijn vader Mais dans vervangen. la tête, Maar in jouw c'est hoofd zit er niks. tête vide. Een leeg hoofd. Donc un ensemble vide Dus- qui remplace un ensemble composé des chiffres. Dus dat is een leeg hoofd die eigenlijk geen plaats inneemt. Si tu vends, Dus als jij verkoopt, tu auras quelques millions je gaat, de plus. je gaat misschien een paar miljoenen extra hebben. Maintenant, tu Maar regardes ton âge. Je kijkt Si tu as 40 ans, naar jouw leeftijd en als je 40 jaar bent, jij gaat je zeggen, j'ai 40 ans. ik ben 40 jaar. Plus 40, ça me fait 80 Dan ans. ben ik 80 jaar. À ce moment-là, je peux mourir Kan ik zeggen, ou Dieu peut me donner. of God kan me geven. Nous t'ajoutons 20 ans. En doe je 20 jaar extra. Donc toi, tu vas rester jusqu'à 100 Dus ans. jij blijft tot 100 jaar. Tu prends Je neemt les millions que tu as. die miljoenen die je hebt Tu divises par 60. en je gaat het door 60 verdelen. N'est-ce pas? Niet waar? Nous faisons 6 millions. Dus we doen 6 Divisé miljoen par 60. verdeeld door 60. Ça te fait combien? Ça te fait Dan krijg je 600, 600, 100 000. N'est-ce pas? 600, dus 100.000. 100 000 100.000. par an. 100.000 per jaar. Donc, Dus tu te donnes je geeft le jezelf devoir de plicht de dépenser 100 000 par an. om maximum 100.000 per jaar uit te geven. Tu mourras dans la paix. Hij gaat in vrede sterven. Au lieu In de plaats van, chercher des in responsabilités plaats van verantwoordelijkheden te zoeken. dont tu n'as pas les Waar capacités. jij geen capaciteit voor hebt. Est-ce que vous voyez? Dat zien we. C'est plus facile. Het is gemakkelijker, hè?
Mais comme Maar omdat ils sont charnels, ze lichamelijk zijn. il y a des gens Er zijn mensen qui sont die komen. mon pao, c'est Baas. si je ne mange que 5 000, Als ik alleen maar on ne va 100.000 pas m'appeler mon pao. dan gaan we geen baas meer hebben. Lui, il croit que Hij gelooft dat il doit garder l'entreprise. hij het bedrijf moet houden. Quand l'entreprise Maar produit, wanneer het bedrijf prend cet produceert, argent. hij neemt het geld. mon pao, Mon baas. Baas. donc, 10 ans après, 10 jaar later. Failliet. et il devient pauvre. En hij wordt arm. Ça, c'est un abruti. Dat is iemand die dom is. Est-ce que vous voyez? Zien we. S'il avait fait comme je lui ai dit, Als hij had gedaan zoals ik net gezegd heb. il allait vivre Hij calmement. ging kalm en vredig leven. Il a des maisons. Hij heeft een huis. En plus, En il dépense hij geeft 100 000 par mois. 100.000 per jaar uit. C'est 4 fois le salaire de quelqu'un qui est en Europe. Dat is 4 keer het loon van iemand die in Europa is. Est-ce que vous voyez? Zien we. Donc, un monsieur pareil qui meurt pauvre, Zo'n persoon die arm sterft, c'est quelqu'un, dat is iemand. en tout cas, c'est quelqu'un qui n'a pas Dat is iemand die niet d'intelligence. die geen intelligentie heeft. Donc, pour montrer que Dat is om te laten zien la chair, dat het lichaam, n'est-ce pas, niet waar, c'est l'orgueil par excellence. hoogmoedig is. Est-ce que vous voyez? Zien. C'est la chair qui nous empêche d'obéir à la parole. Het is het lichaam dat ervoor zorgt dat La we chair niet, nous empêche naar het de woord nous kunnen soumettre à luisteren. la parole. En het zorgt ervoor dat we ons niet onderdanig kunnen Tout ce que maken. nous faisons par la chair, Alles wat wij doen door het Dieu lichaam, va les détruire. God zal het vernietigen. Voilà pourquoi il dit, En daarom zegt hij, il a fermé les bornes de la veuve. hij zet de grenssteen van de weduwe vast. Mais Maar on a suivi des documentaires we hebben naar documentaires gekeken, où waar les femmes ont tué leur mari vrouwen hun man hebben pour vermoord avoir l'argent. om die erfenis, om het geld te krijgen. Mais c'est une veuve, non? Maar het is een weduwe, toch? Ben maintenant, Maar nu, pourquoi waarom tu vas l'écarter ici? ga je haar hier Dieu uitzetten? dit, God zegt, l'Éternel a fermé de les Heer bornes de la veuve. gaat de grenssteen van de weduwe vastzetten. Quand tu es veuve, Wanneer je weduwe bent, l'Éternel va fermer de Heer zal vastzetten. tes bornes, Hij zal jouw grenssteen vastzetten. ton héritage. Jouw erfenis. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, l'Éternel de Heer sera ton mari. zal jouw man zijn. N'est-ce pas? Begrijpen we? Le mari de veuve. De man, of de man van de weduwe. Tu crois vraiment que toi tu tues ton mari? Jij denkt werkelijk dat als jij je man Tu vermoordt, pars aussi à l'église. en je gaat naar de kerk, L'Éternel est le défenseur de veuve. de Heer is de verdediger van de weduwe. Est-ce que mon frère? Begrijpen we? J'aime bien. Ik hou veel van. Parfois la révélation Soms de openbaring est is vraiment tout près de l'écriture. echt dicht bij de vers. Lisons Laten we dans 2 Timothée. in 2 Timotheus. 2 Timothée. Non, c'est 1 Timothée, je crois. Het is 1 Timotheus. 1 Timothée 5. Timotheus 5, Au verset 3. vers 3. Honore les veuves qui sont véritablement veuves. Houd weduwen die werkelijk weduwe zijn in ere. Donc, Dus, il y a des veuves je hebt weduwen qui ne sont pas die niet véritablement veuves. die niet werkelijk. Donc, on a des veuves Dus je hebt weduwen qui sont véritablement veuves die werkelijk et des veuves en weduwen qui ne le sont pas véritablement. En vérité, die niet elles ne sont werkelijk pas zijn. veuves. Dus in werkelijkheid zijn ze niet weduwen. Mais, Maar, point commun, gemeenschappelijk punt dat ze hebben. les veuves véritablement veuves Dus degenen ont die echt perdu leur mari. weduwen zijn, zij hebben hun mannen verloren. Les veuves En de weduwen véritablement non veuves die niet echt weduwen zijn, ont perdu aussi le mari. hebben ook een man verloren. Est-ce que vous voyez? Dat zien we. Donc, Dus- la différence n'est pas par rapport à la perte du mari. Het verschil is niet ten opzichte van het feit dat ze een man verloren hebben. Elles sont veuves, Ze zijn weduwen, mais Paul dit, maar Paulus zegt, nous ne pouvons pas la considérer comme veuve. we kunnen haar niet als weduwe aanschouwen. Celle qui doit être considérée comme veuve. Degene die echt als weduwe beschouwd wordt, zal geëerd worden. Donc, Dus, quand il y a une veuve, ne va pas avec l'écriture. ga niet snel snel met de vers. Hè. Dieu est le God- Dieu des veuves. God is de God van de weduwe. Dieu va protéger tes bords. Hij gaat jouw grens Ça, c'est de la tegen. flatterie. Dat is vleierij eigenlijk. N'est-ce pas? Zien we.
faut regarder. Je moet kijken. Est-ce qu'elle est véritablement veuve? Is ze werkelijk een weduwe? Si elle est véritablement En als veuve, ze werkelijk weduwe is, tu vas lui dire, dan ga je haar zeggen, Dieu est le défenseur de veuves. God is de verdediger of de Et il beschermer va van weduwen. protéger tes bords. En hij zal jouw grensstenen verdedigen of vastzetten. On dit, Er wordt gezegd. si une veuve a des enfants ou des petits-enfants, qu'il apprenne à tout, avant tout, à exercer la piété envers leur propre famille et à rendre leurs parents à leurs parents ce qu'ils ont reçu d'eux, car cela est agréable à Dieu. Dus in vers 4, maar indien een weduwe kinderen of kleinkinderen heeft, laten deze leren voor alles thuis Godsvrucht te beoefenen en aan hun voorgeslacht te vergelden wat ze aan hen te danken hebben. Want dat is goed en welgevallig in de ogen van God. Donc les enfants qui travaillent, Dus kinderen die werken, si leur papa meurt, als hun vader sterft, vous avez l'obligation jullie hebben de prendre soin de votre maman. de plicht om te zorgen voor jullie moeder. C'est ce que la Bible dit, Dat is wat de Bijbel zegt. n'est-ce pas? Niet waar? Bon, si la maman meurt, Maar als de moeder la sterft, Bible dit, de Bijbel zegt niks. ce papa doit continuer à Die travailler. vader moet blijven werken. Ah, c'est bon, hein? Het is goed, hè? Quand la Bible dit, Wanneer de Bijbel si zegt, la femme als de vrouw est infidèle, le mari peut een vrouw prier. is, de man kan verstoten, Là, nous disons dan Amen. zeggen we amen. Maintenant, on pose la Maar question. nu stellen we de vraag, Si le mari en als de man est adultère, overspelen, qu'est-ce que nous allons faire? wat Nous gaan n'allons we rien doen? faire. We gaan niks doen. C'est ce que la Bible dit. Dat is wat de On ne va Bijbel rien zegt. We faire. gaan La niks Bible doen. n'a rien. De Bijbel heeft niks gezegd. Donc, Dus si le papa als de a vader perdu la maman, de moeder verloren, les enfants de kinderen ne sont pas obligés de prendre ce papa en charge. moeten niet die vader Pasteur, combattant, onder de lassen nemen. c'est ce que l'Écriture Dat is dit wat aussi, de non? vers zegt. N'est-ce pas? Niet waar? Hein? Mais si le papa meurt, Maar als de vader sterft, la maman, même si elle travaille, ook al werkt de moeder, quand son travail ne permet pas de nouer les deux bouts du mois, les enfants, vous complétez. als de moeder niet in staat is om aan alles te bekomen, moeten die kinderen eigenlijk aanvullen. C'est ce que nous avons lu. Dat is wat wij gelezen hebben. Voilà pourquoi on dit que Dieu, Daarom zeggen we Dieu dat God, est le défenseur des veuves. dat hij de beschermer is van de On n'a weduwe. pas dit des veuves. We hebben niet gezegd van, Veuve, débrouille-toi. Hein? C'est bon, hein? Ça, j'aime la parole pour ça. On dit ceci, Ah oui. au verset 5. vers 5, Celle qui est véritablement veuve et qui demeure dans l'isolement met son espérance en Dieu, persévère nuit et jour dans les supplications et les prières. dus in vers 5, zij nu die werkelijk weduwe is en alleen is overgebleven, hoopt op God en volhardt in smekingen en gebeden nacht en dag. Donc, celle qui est véritablement Dus veuve, degene die werkelijk weduwe is, elle est dans l'isolement. zij is alleen. N'est-ce pas? Is alleen overgebleven. Elle n'a personne. Ze heeft niemand. Voilà pourquoi En vandaar elle se concentre dans les choses de Dieu. gaat ze zich focussen op de dingen van God. Est-ce que cette écriture ne nous rappelle pas une autre écriture? Herinnert deze vers ons niet een andere vers? Parce que les écritures Want de versen ont des jumelles. Est-ce que vous les avez? hebben tweelingen, weet jullie dat? Parce que Dieu est le père des jumeaux Hij is de vader van et des tweelingen. jumelles. Est-ce que vous voyez? Zien we. Voilà pourquoi. En Quand vandaar, nous cherchons la jumelle de cette écriture, wanneer wij de tweeling zoeken Paul in deze dit vers, ceci. Paulus zegt, Une femme een vrouw qui est mariée, die getrouwd is, n'est-ce pas, vaak avec met un païen. een ketting. Si les païens se fatiguent de Als de prier, ketting, die pas de la mauvaise conduite de sa femme, maar niet van de de, prier, hij zei van het gebed, hè? n'est-ce pas, Niet van het slechte l'attachement gedrag, à Dieu. van de verbondenis aan God. Si les païens se Als fatiguent de ketting daar moe van et les païens partent, en de ketting gaat weg, qu'est-ce que Paul dit? wat zegt Paulus? Qu'il part, Dat hij weggaat. n'est-ce pas? Niet waar. Maintenant, à ce moment, Paul dit, Maar op dat moment, comme tu es resté seul, omdat je alleen gebleven bent, reste seul, blijf alleen. n'est-ce pas? Niet waar? Pourquoi? Waarom? Parce qu'une femme qui est seule Want een vrouw die alleen is, se préoccupe de Dieu. gaat voor God zorgen. Mais une femme mariée Maar een getrouwde vrouw va se préoccuper gaat des caprices de
gaat zorgen voor de streken van haar man die ketter is. Au lieu de te concentrer dans la In prière, plaats van gefocust te zijn in het gebed, les caprices de ton mari de streken van jouw man die embrouiller tes pensées. komen jouw gedachten als verstoren. Tu pries comme ça. Je bidt zo. Tu regardes, En je il est kijkt waar is hij. comme il n'est pas, Omdat hij pas niet de is. confiance. Er is geen vertrouwen. Au lieu de prier le In Seigneur, plaats van dit te quand tu richten, fermes les yeux, en in je ogen les dicht, dames de ta main, de duivel brengt des pensées. gedachten. Hè? Ah, ton mari est à côté Jouw là-bas en man train de is parler daar, avec hij une praat femme. met een vrouw. Tu vas prier comment? Hoe ga je bidden? Tu vas prier comment? Hoe ga je bidden? Dis-moi. Zeg maar. Si tu étais seul, Als je alleen was. tu allais prier. Je ging, Sans problème. je ging op je Quand gemak tu bidden. fermes les yeux, Wanneer je ogen sluit, tu te vois dans la zit présence je de Dieu. zelf in de aanwezigheid En van train de God. prier. En je bent tot God aan het bidden. Mais quand tu Maar as un homme wanneer je een man hebt qui n'aime pas Dieu, die niet van God houdt, un païen, een ketter, tu vas souffrir. je gaat lijden. Frère, tu vas souffrir. Je gaat lijden. Tu seras. Je gaat, Quand tu vois comme ça, wanneer je dat depuis le ziet, diable va, de duivel weet, hè? il sait. Hij weet. Va prier. Ga bidden. Quand tu En wanneer gaat Seigneur, bidden? Jezus, Jezus. et ton mari est où? Waar is je man? Là, En dan zeg je, tu te distrais. je wordt weer afgeleid. Je vais chanter. Ah, ik ga een beetje zingen. Alléluia. Pour te reconcentrer. Om terug te Là, le concentreren. diable te laisse En dan tranquille. gaat de duivel je naar Tu chantes, je tu sens zingt, que je non. zingt en je Tu es voelt dat. devant le Ah, trône de Dieu. je bent voor de troon van God. Ok, je suis devant le trône de Ik Dieu. ben bij de Il troon sait van God. te chanter. Je gaat u zonder zingen. Seigneur Jésus. Heer Jezus. Ah. Il est hier, il était déjà là. Hoe laat is hij teruggekomen? Oh là là, t'as prié. Ja, gebed. C'est on l'avait Dat is wat dit. Paulus zei. Tu ne sauras pas Je prier. gaat niet kunnen bidden. Tu es préoccupé Je bent bezorgd par les choses du monde. door de dingen van God. Donc, Dus celle qui est véritablement veuve degene die werkelijk n'est pas is, préoccupée par les choses du monde. maakt zich geen zorgen om de dingen van de wereld. Est-ce que vous voyez? Zie, Elle se préoccupe ze des maakt choses zich du monde. zorgen voor de dingen van God. L'exemple, c'est Anne qui est venue lorsqu'on a présenté le Seigneur, n'est-ce pas, dans le temple. En het voorbeeld dat wij kunnen geven is Anne wanneer zij naar C'était une veuve. de tempel komt. Zo Il was servait le het Seigneur En zij jour dienen et nuit. dag en nacht. C'est ce que vous voyez? Zie, On a un bel exemple. we hebben een goed voorbeeld. Voilà un véritablement veuve. En dat is een werkelijke weduwe. Donc, Dus, celle qui est véritablement veuve, c'est une servante de Dieu. degene die werkelijk weduwe is die Une dienares van veuve qui ne God. sert pas Dieu, Een weduwe die God elle n'est dient, pas veuve. is niet weduwe. C'est ça le mari de nuit. Voilà là où Dat is de man van de nacht eigenlijk. elle est là. Si elle n'est pas veuve, Als ze niet c'est weduwe qu'elle is, a des maris de nuit. dat wil zeggen dat ze N'est-ce pas? mannen heeft in de nacht hebben. Pour qu'on comprenne. Zodat we Moi, je ne begrijpen. dis pas les maris de nuit comme les autres. Hein. Maar ik zeg niet zoals het de anderen. On va expliquer les maris de nuit. We gaan het uitleggen. On dit ceci. Er wordt gezegd. Au verset Vers 6. 6. Mais celle qui vit dans le plaisir est morte. Zij die haar lusten Marque volgt, suivante. is levend dood. Déclare-leur ces choses, afin qu'elles soient irréprochables. Omdat zij onberispelijk zijn. Si quelqu'un n'a pas soin des siens, principalement de ceux de sa famille, il renie la foi et il est pire qu'un infidèle. Maar als iemand de zijnen en vooral zijn huisgenoot niet verzorgt, heeft hij het geloof verloochend en is hij erger dan een ongelovige. Qu'une veuve, pour être inscrite sur le rôle, n'ait pas moins de 60 ans, qu'elle ait été femme d'un seul mari. Een weduwe mag gekozen worden als zij niet jonger is dan 60 jaar en de vrouw van één man is geweest. Qu'elle soit recommandable pour de bonnes œuvres, ayant élevé des enfants, exercer l'hospitalité, laver les pieds des saints, secouru le malheureux, pratiquer toute espèce de bonnes œuvres. Een goed getuigenis heeft wat betreft goede werken, of zij kinderen heeft opgevoed, of zij vreemdelingen heeft
geherbergd, of zij de voeten van heiligen heeft gewassen, of zij verdrukten heeft bijgestaan, of zij zich toegelegd heeft op elk goed werk. Ça paraît contradictoire. Het lijkt een beetje Parce qu'on tegenstrijdig. avait dit, Want wij c'est hebben qu'il y a gezegd, des enfants zij die kinderen hebben, et les enfants la prennent en charge. dat de kinderen haar ten laste Mais moeten les zijn. critères pour être veuve, Maar de criteria om weduwe te zijn is, 60 ans ou plus, moet ouder zijn dan 60 jaar. avoir été la femme d'un seul En mari. je moest de vrouw zijn moest de vrouw geweest zijn van één man. Donc, si toi, tu as été la femme de 2 maris, Ça même fait- si le dernier mari va mourir, tu ne seras jamais veuve. Dus als jij de vrouw was van 2 mannen, dan ga je nooit weduwe zijn. Dat is wat de Bijbel zegt. On ne va jamais t'enregistrer veuve. Maar ga je niet als weduwe onderschrijven. Donc, toi, tu ne seras jamais Dus veuve. je gaat nooit weduwe zijn. C'est pourquoi j'aime ça. En daarom hou ik je van. Parce que Want quand les gens disent, wanneer mensen zeggen, mes frères, mijn broers, hè, on ne peut pas Je kunt- interpréter le Nouveau Testament, les Épîtres. Bon, maintenant, Je vous kunt- voulez maintenant me dire que une sœur, n'est-ce pas, qui a eu 2 hommes, pas au même moment, hein. Non. Son premier mari peut mourir, il se remarie, deuxième mari meurt encore, elle ne sera jamais enregistrée comme veuve. Dus leg maar nu uit hoe een vrouw die misschien 2 mannen heeft gehad. En dus haar eerste man is gestorven. Ze gaat terugtrouwen. En die tweede man sterft ook. Hoe zij geen weduwe is. Leg mij dat nu uit. Une sœur Een zuster. ménagère, Die. premier mari, Dus ze had de eerste. ne lui laisse même pas une maison, locataire. Die laat haar zelfs geen huis achter. Ze is een huurder. Mari meurt. De man sterft. Deuxième En mari, de tweede man. elle est toujours ménagère, Dus nog steeds. meurt sans avoir même une maison. En ze sterft. En ze blijft nog steeds achter zonder een huis te hebben. En Afrique, là, In Afrika. cette femme souffrit. Die vrouwen lijden. Vous allez lire Die l'écriture. gaan de vers lezen. Ah, tu as eu Hij heeft 2 mannen on gehad. ne peut pas t'aider. We kunnen je niet helpen. Vous allez l'inscrire. Jullie gaan Moi, haar, je sais. ik weet Vous het, allez l'inscrire. jullie gaan Vous haar, allez l'aider comme vous voulez. jullie gaan haar helpen als C'est que ze, vous péchez. dat wil zeggen dat jullie zondig Parce zijn. que l'écriture a dit, Want de wet zegt, elle ne peut pas. zij kan het niet. Oui? Zien we. Ah, j'aime ça. Ik hou ervan. Devoir à domicile. Pour ceux Voor zij, qui disent qu'on ne peut pas. die zeggen dat we het niet On ne kunnen. peut pas expliquer c'est clair. Je kunt, het is duidelijk, het is duidelijk toch? Est-ce que ouais? Zien we. Ah, ça, ce sont des versets qu'on aime. Dit zijn versen waar wij van houden. Donc, on comprend We zien dus que dat dans les critères, in de elle criteria doit élever les enfants. dat de kinderen opvoeden. C'est qu'elle a des enfants. Dat zegt dat ze kinderen nemen. Mais pourquoi Maar waarom? on peut l'enregistrer? Kan ze dan geregistreerd worden? C'est ici Het is hier, hè, où je comprends. waar ik begrijp dat. Littéralement, là, Letterlijk heerst, hè, pour que ça ne se contredise dat pas. het niet tegenstrijdig is. Ces enfants Die kinderen peuvent ne pas être dans la même foi que lui. kunnen misschien niet hetzelfde geloof hebben als hij. Donc, Dus ces enfants peuvent l'abandonner parce de qu'ils n'ont kinderen pas kunnen la daar foi. achterlaten, want ze hebben niet het Ils n'ont geloof. pas le Seigneur. Ze hebben de Heer niet. À ce moment-là, En op dat moment, l'Église de kerk va prendre cette femme. gaat die vrouw ten laste nemen. Est-ce que vous voyez? Zien we. Parce que si ces enfants ont la foi, Als die kinderen het geloof hebben, ils ne pourront jamais abandonner cette femme. die kunnen nooit hun moeder achterlaten. Bon, il y a des enfants, même s'ils n'ont pas Maar la zijn foi, ils kinderen prennent ook soin hebben de leur ze, maman. hebben ze geen geloof, ze zorgen voor hun moeder. Si les enfants prennent le soin de la maman, on ne la prend pas comme veuve. Dus als de kinderen zorgen voor de moeder, dan gaan we haar niet als weduwe nemen. Ok. Au verset 11. Maar in vers 11, Mais refuse le jeune veuve. Ah. neem jonge weduwe niet aan. Donc, Dus une veuve jeune, een jonge weduwe, donc elle n'est pas dus ze is niet, véritablement veuve, ze is niet werkelijk weduwe. n'est-ce pas? Ja. Donc la jeunesse. Dus de jeugd, Est-ce que vraiment elle n'a pas perdu son mari? maar ze heeft haar man toch verloren. D'ailleurs, elle, En zij zelf, dans sa jeunesse, in haar jeugd, elle perd son mari. On doit plus avoir pitié d'elle. ze heeft haar man verloren en we moeten juist meer Une medelijden hebben. maman qui a fait toute sa Een vie moeder of een vrouw die heel haar leven dat heeft geleefd. à 80 ans, son Op mari 80 meurt. jaar haar man sterft. Vous voyez que à qui on peut vraiment avoir. Donc, elle a joui Dus ze heeft genoten. de l'amour De d'enfance, liefde vanaf de kinderen. de maturité et de vieillesse. En van de ouderdom. Mais la jeune, Maar die jonge weduwe, au début peut-être de son het amour, begin van haar liefde misschien. le mari part. Haar man, Ça fait pitié.
doet pijn en wil je niet redden. Paulus zegt, Pas celle-là. die mag je niet aan. Nee, Paul était terrible. Paulus was erg. Écoutez, Luister, la Bible dit de ceci. Bijbel zegt. Pourquoi? Waarom? Car Want lorsque la velouté les détache du Seigneur, elles veulent se marier. als zij door het volgen van hun lusten zich afkeren van de dienst van Christus, willen ze trouwen. La velouté, ce sont les désirs. Dus dat zijn eigenlijk die verlangens. Quand on est jeune, Wanneer we jong zijn. c'est normal. Het is normaal. Tu vas sentir un jour Je gaat op een dag le voelen. sang circuler Je gaat rapidement. jouw bloed snel zien. Tu te dis, mais qu'est-ce qui ne va pas? Maar je gaat je zeggen, wat gaat er niet? Ça chauffe. Je krijgt het warm. Est-ce que vous comprenez? Begrijp het. C'est ce que Paul dit. Dat is wat Paulus zegt. Quand l'homme brûle, Wanneer een man brandt, hoe brandt hij? ça circule. En dat zijn En bloed physique. stroomt snel. Est-ce que vous comprenez? Begrijp het. Toute femme qui passe là, Elke vrouw die voorbij gaat. pouvait être ma femme. Ah, ze Ça kan pouvait être ma femme. dat kan ook mijn vrouw geweest zijn. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? C'est normal. Het is normaal. Paul dit, Paulus zegt. quand tu sens ça, Wanneer je dat voelt, au lieu de te in prostituer, plaats van naar prostitutie te gaan, cherche à te marier. ga trouwen. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Donc, Dus, vous allez comprendre que jullie gaan begrijpen dat. quand on est jeune, Wanneer je jong bent, les jeunes jongeren, sont caractérisés par quoi? wat is een eigenschap? Par la chair. Dat is het lichaam, het vlees. Être jeune Jong zijn. veut dire être Dat charnel. zeggen dat je lichamelijk bent. Hein? C'est ça, non? Dat is het toch? Les jeunes. Jongeren, ze zijn lichamelijk. Est-ce que vous voyez? Zien we. Mais Maar les veuves âgées, weduwen die ouder zijn, c'est parfois dat is soms, hè? naturel. Hein? Soms natuurlijk, hè? Vous allez croire que c'est le Saint-Esprit. Je gaat Non, denken c'est dat de Heilige naturel. Geest is. Nee, het is natuurlijk. Mais non plus les désirs. Ze hebben niet meer het verlangen. Quand un homme passe là, Wanneer een man voorbij komt, elle regarde comme ça. zij kijkt naar hem. Ça ne fait rien. Het doet daar niks mee. Mais toi, quand tu es Maar jeune, jij, wanneer je jong un bent, homme en een man komt voorbij, tu trembles. je beeft, je Quand on trilt. fait ça, tu es Je vraagt, dis-moi c'est quoi que tu veux. zeg maar gewoon dat je van me houdt. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Quand on va regarder une femme Maar âgée, wanneer we naar een vous voyez une femme âgée, zie die ouder vrouw. le sang ne circule plus. Haar bloed stroomt niet zo snel meer. C'est pourquoi je m'étonne. En daarom ben ik verbaasd. Un homme à 80 ans, Een man die 80 jaar oud is, hij loopt achter jonge vrouwen. non. N'est-ce pas que nous avons vu? Hebben wij niet Sarah gezien? a dit Sarah zei que Abraham dat Abraham, n'a plus de désir. hij heeft geen verlangen meer. Toi, Jij, à 80 op ans, 80 jaar, derrière les nog petits steeds achter een jonge meisje de vrouwen. terrible. Dat is erg, hè? Toi donc, Dus jij, à l'internet là, op internet daar, quels sont les produits wat zijn de producten qui donnent les envies, die verlangens qui les commandent à tout en je moment? gaat die op elk moment bestellen. C'est le moment où, Dat is het moment. comme Abraham, Zoals Abraham, vous regardez, jullie kijken naar elkaar. vous vous aimez, Jullie houden van elkaar. n'est-ce pas? Niet waar? Est-ce que vous voyez? Zien we. Le sexe n'est Seks is niet pas seulement l'amour. L'amour, c'est pas le sexe. liefde is niet alleen seks. Amsterdam, ils le font. Amsterdam Sans amour. zonder liefde. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen Mais we. je ne dis pas. Maar ik zeg niet, hè. Want Là, quand la maman dan comprend, wanneer toi, je vais te punir. de vrouw begrijpt, ah, ik ga jou straffen. Non, En l'homme en a besoin. de man heeft het Est-ce nodig. que vous voyez? Zien we. Mais Maar l'amour ne se limite pas là. de liefde is niet alleen begrensd tot Donc, seks. quand on aura 80 Dus ans, wanneer we 80 jaar oud zijn, peut-être on n'aura plus la force. misschien gaan we de kracht niet On meer. va se regarder. We gaan naar elkaar kijken. Là, il faut beaucoup parler. En dan moet je veel praten, hè. Beaucoup parler. Ja, je moet veel praten. Regarde la femme. Want wanneer de vrouw... Papa, tu es là. Ah, je bent... Comment ça va? C'est ça, Dat is comble. het. Tu ne parles pas. Je praat Mais tiens, après. en dan... Après, on dit, En ah, dan zegt ze, Seigneur. ah, heren. Est-ce que vous comprenez? Donc, Dus la jeunesse, de jeugd c'est la chair. is het Les lichaam. passions de la chair. De verlangens van het lichaam. On écarte. En we zetten die opzij. Et la Bible En dit, de Bijbel zegt. au verset 2, et se rendent coupables en ce qu'elles violent leur premier engagement. En ontvangen zij het oordeel omdat zij hun eerste trouw niet gedaan hebben.
Et avec cela, étant oisives, elles apprennent à aller de maison en maison. Et non seulement elles sont oisives, mais mais encore causeuses et intrigantes, disant ce qu'il ne faut pas dire. En in vers 13, en zo leren zij meteen ook om doelloos overal langs de huizen te gaan. En ze zijn niet alleen doelloos bezig, maar ze zijn ook praatziek en ze bemoeien zich met zaken die je niet aangaan. En praten over dingen die onbehoorlijk zijn. Donc vous allez comprendre que Jullie gaan begrijpen dat pour Paul, voor Paulus, la femme de vrouw qui sert Dieu, die God dient, c'est celle-là qui est veuve. dat is degene die weduwe is. Celle qui est charnelle, Zij die lichamelijk is, elle n'est pas veuve. is niet weduwe. Parce qu'on ne va pas l'inscrire. Want we gaan daar niet onderschrijven als weduwe. Donc, Dus, vous voyez, c'est simple. het is simpel. On comprend que, We begrijpen en dat. fait, In feite, si on refuse, als we weigeren sachez, haar lichaam, on la considère comme son mari. we gaan het zien als haar Est-ce que vous vrouw. voyez? Zien we. Et c'est là où quand on va dans la En het is révélation, daar wanneer we de openbaring le mari veut dire de man wil zeggen, dominer sur. domineren over. Parce qu'on avait dit, Want we zeiden, ton mari va dominer ja, sur man toi. gaat domineren over. Est-ce que vous voyez? Zien we. Mais maintenant, un homme qui se laisse dominer par la Maar chair. een man die zich laat domineren door zijn lichaam, La chair, c'est son mari. zijn lichaam is dan zijn man. Hè. Voilà pourquoi. En daarom, Pour que zodat tu appartiennes à Dieu, je van God bent, Dieu doit tuer ta chair. God moet jouw lichaam doden. Pour que tu sois veuve. Zodat je weduwe bent. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Un homme charnel, Dus een lichamelijk man, il ne peut pas être veuve. hij kan geen weduwe Est-ce zijn. que vous voyez? Une Begrijp je? femme charnelle, Een lichamelijke vrouw pas veuve. kan geen Nous weduwe zijn. sommes veuves We zijn weduwe lorsque nous tuons notre chair. wanneer we ons lichaam doden. À ce moment-là, En op dat moment nous allons nous donner au Seigneur. gaan we ons geven aan de Heer. Et vous allez comprendre que En die gaan zien l'héritage que nous avons reçu, dat de erfenis die we le ontvangen, Seigneur va affermir cela. de Heer zal dat Est-ce que vous vastzetten. Begrijpen we? Vous voyez que c'est la chair qui est orgueilleuse. Dus het is het lichaam dat overmoedig is. Hè? J'aime ça. Ik hou ervan. Salomon est intelligent. Salomo is intelligent. Hè? Hij wordt gezegd, N'est-ce pas? Dieu renverse God la maison des orgueilleux. vaagt de huizen van de overmoedigen. Mais, Maar c'est-à-dire la phrase qui Dat wil vient zeggen, après est liée avec la phrase qui vient avant. de zin die volgt is gelinkt aan degene Mais il a fermé les bornes de la veuve. daarvoor. Maar hij wordt gezegd, hij zet de grensing vast. Donc il y avait une relation entre orgueilleux et veuve. Dus er is een relatie, een link tussen weduwe Nous en avons défini hoogmoedige. l'orgueil comme étant la chair. Dus we hebben de hoogmoedige als het lichaam gedefinieerd. Si Dieu crucifie la chair, Als God het lichaam kruisigt, tu deviens veuve. dan word je weduwe. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? À ce moment, l'héritage que tu reçois, De erfenis die je Dieu va hebt, affermir cela. God zal dat vastleggen. Voilà, quand tu écoutes la parole, Daarom wanneer jij naar het woord luistert, n'est-ce pas? niet waar? C'est pour affermir cet héritage. Het is om die erfenis vast te zetten. Mais si tu es orgueilleux, Maar als je hoogmoedig bent, ça entre ici. het gaat langs één oor naar binnen. Ça fait 30 minutes. En het duurt 30 minuten. En vanaf dat het naar buiten gaat, gaat het direct uit. Et tu restes En je blijft, avec tes pensées. je blijft met je oude gewoontes. Que les enfants de 15 ans, Dat de kinderen van 15 jaar, 20 ans, of 20 jaar, 25 ans, van 25 jaar, puissent faire des bêtises. domme of domme strikken uitvoeren. We begrijpen het. On comprend. We begrijpen het. On comprend que We begrijpen dat. ce sont des enfants. Dat het kinderen zijn. Ils ne comprennent rien. We begrijpen Ce niks. sont des insensés. Het zijn onwetenden. La Bible ajoute des idiots. En de Bijbel gaat als toevoegen idioten. C'est comme ça qu'ils ne comprennent pas. Het is zo dat ze niks Tu begrijpen. t'es marié. Je bent getrouwd. Papa. Papa. Tu t'es marié. Je bent getrouwd. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, la femme n'a pas d'autorité sur son corps. de vrouw heeft geen autoriteit over haar lichaam. Qu'est-ce que tu cherches ailleurs? Wat ga je ergens anders zoeken? Tu cherches quoi ailleurs? Wat zoek je ergens anders? Maintenant, tu vas. Maar wanneer ga je Quand je demande, Wanneer la ik femme vraag, dit, mijn tu vrouw, demandes mal. je vraagt op een slechte manier. Dat is La het. Bible dit, De Bijbel vous zegt, priez, je vous bidt n'obtenez pas en je parce que krijgt vous het priez niet. mal. Dat wil zeggen dat je slecht bidt. Priez. Ouais.
avec ton verset, Jij met l'homme je est le vers, chef de de la man femme. is de baas en de vrouw. Je komt. Kom. Je nettoie les assiettes. Ik ga het afwassen. Va bien les bruits. Ça doit briller. Het moet schitteren. Het moet schitteren. Tu vas t'endormir. En je gaat in slaap vallen. Quand elle vient, En wanneer ze komt, elle te va refaire. je snurken. Elle laat de kalme. Ze gaat kalm in haar bed komen en ze slaapt. Est-ce que ouais? Begrijpen we? Que Dieu nous fasse grâce. God ons genadig is. N'est-ce pas? Niet waar? Afin Zodat de briser notre orgueil. we onze hoogmoedigheid, onze arrogantie vernietigen. Que nous soyons de veuves. En dat we weduwe of weduwnaars zijn. La domination de la chair Dat het lichaam enlevée. ons niet meer domineert. Afin que nous puissions Zodat nous we soumettre ons à l'esprit. onderdanig kunnen maken aan de geest en aan de dingen van God. Est-ce que vous voyez? Zien we. Sarah, Malgré que ondanks Abraham était vivant, dat Abraham elle leefde, se comportait comme une veuve. ze gedroeg zich als een weduwe. Parce que Want elle craignait Dieu. ze vreesde God. Abraham pour lui était la représentation de Dieu. Abraham voor haar was de representatie van God. Maar Être veuve, weduwe zijn, tu peux être marié, je kunt getrouwd zijn, mais être veuve. maar weduwe zijn. Quand une femme soumise, Een vrouw die onderdanig is, c'est une véritable veuve, dat is een werkelijke weduwe. selon Dieu. Volgens God. Est-ce que vous voyez? Zien we. Quand tu es à côté de ton mari, Wanneer je naast je man bent, tu parles plus que ton mari. je praat meer dan je man. Il est même fatigué de parler. Je bent zelfs moeilijk van Il praten. a des problèmes, mais il Hij ne heeft problemen, pas parler. maar hij Il y a heeft quelque niet te chose praten. ici. Vanaf dat hij Ça va faire de... hij gaat problemen komen. Ik zwijg. Il se tait. Hij zwijgt. Après, il dit, En dan, pourquoi tu ne parles waarom pas? praat je niet? Comment je vais parler? Hoe Il y ga a ik des jours praten? là, Vanaf dat ik met hem over, ça va brûler. dan gaat het hier verbranden. Ik ga niet praten. Je me tais. Ik zwijg. Est-ce que vous voyez? Begrijpen we? Que Dieu, Dat God bénisse sa parole. zijn woord zegt. Dans le nom puissant Zijn machtige. et glorieux de In notre glorieus Jezus. Amen.